met het uitlaten van de honden. Dus eerst laten we alle propere honden uit die geen behoefte gedaan hebben in een hok. Daarna gaan we eigenlijk de hokken gaan kuisen. Dus we zorgen ervoor dat de hokken altijd proper zijn. Dus de binnenhokken en de buitenhokken. De waterpotten verversen, voeding geven 's morgens, voeding geven 's avonds. En doorheen de dag gaan we helpen ook de wandelaars als ze een hond willen om te gaan wandelen. Omdat het niet altijd evident is om een hond zomaar uit het hok te halen. En dan is het gewoon zoveel mogelijk uitlaten en ervoor zorgen dat de honden zich goed voelen. Dus onze dag begint eigenlijk altijd met medicatie te geven aan de katjes die het nodig hebben. Eenmaal dat dat gedaan is, hebben we ook alle katjes gecontroleerd dat die er zitten, hoe dat ermee is, de algemene gezondheid. En daarna beginnen we eigenlijk aan het kuiswerk. Vooral als een nieuwe hond binnenkomt en we zien dat hij echt verwaarloosd is. Of de dierenarts geeft het advies om de hond eigenlijk terug in orde te zetten. Dan moeten we wassen bijvoorbeeld voor schurft, voor schimmels, voor een hele droge huid. Dan moeten we die wassen dat ze terug proper zijn. Het dierenasiel van Oostende is zeer uniek in heel wat facetten. Een van de zaken is ervoor zorgen dat bij een adoptie het niet eindigt bij een handtekening op een contract en eigenlijk vertrekken met het dier. Wij willen alle kansen eraan geven, niet enkel aan het dier, maar ook aan de mensen om dus een spontane, goede toekomst tegemoet te gaan, samen in een nieuw leven. Dus we hebben hier gedragstherapeuten, we hebben hier mensen die gedreven zijn en zij gaan ervoor zorgen, door middel van theoretische lessen, praktijklessen, zij gaan u begeleiden en ervoor zorgen dat u eigenlijk een nieuwe toekomst tegemoet gaat met het dier en dat dat een perfecte match is tussen de twee. Het dierenasiel van Oostende telt 8 medewerkers, maar o zo belangrijk ook een 50-tal vrijwilligers. En vrijwilligers die gaan met honden wandelen, maar die gaan ook bijvoorbeeld katten knuffelen, ervoor zorgen dat ze tijd besteden aan de dieren. Dieren hebben veel aandacht nodig, zeker de dieren die hier verblijven.